dan moet ze mooi. Ja. Dan moeten ze toch maar even wachten. Want, hoe heet die maatschappij? Oké. Ja, Kiki. Bel je nog wel even hoor. Nee, je zit niet stress. maar. Wacht even. Ik ben nog niet klaar. Ja, is beroepsfotograaf, hè? Dus, nou, we zijn ook professionals hoor. Nou, ja. Directly from Hollywood. Nou, deze, maar dan moet ze, die moet eigenlijk in een kluisje. Hoe heet het hondje eigenlijk? Fifi. Fifi. Ja. Heb ik net verzonnen hoor. Ik heb fantasiel. Nee, ja, fantasiel. Ze wilde niet meer. Ze hadden er 100, dus ik heb die laatste maar genomen. Nou, weet je wat we nemen? No doubt. Heb je hem wel uitgeslagen? Ja, ja. Ja, hij moet mee. Nee, het is net geweest. er mag gerookt worden als jullie de asbak gebruiken. Oh, is dat? Hij staat er wel. Zonder mij kunnen we niet weg. Nee, zeker niet. Ja, dag cameraman. Wat gaan we dan... Nee, dat kan beter Sylvia even zeggen wat we allemaal gaan doen vandaag. Nee, je hebt allemaal vlekken. Volgens mij heb je iets gedaan vandaag. Ik weet niet wat. Nee. En hij moet nog naar Six Flags. Nou, we gaan zo rollen, bollen, glijden, hoppen, hippen en wippen. Hoop ik. En drinken. En eten. Dat was het. Heeft die mensen volle hand gegeven? Er is geen pepernoot over geleverd. De zak is leeg van Sinterklaas. Al wat u kreeg van Sinterklaas.
Hebben we nog afval? Ja? Je pak al? Oh, kitchen dots. Oh, dit is Dank u wel. Blijf zitten. Hoe lang doe je erover om die op te maken? Nou, dat doen we zelf een beetje geblameurd. Wij zijn helemaal geen professionals natuurlijk. Niet zoals Suki daar. Zelf een beetje blameuren. Dus ja, 7 uur opgestaan en 9:30 hier. Hebben we het nog kunnen redden. Uit Amsterdam of Ja. niet? Nee. Nou, hij niet, nee. Zo'n bommel. Ja. Moet je vanavond ook Uurtje nog. onderweg. Ja, toch wel. Met de trein dan. Kan Klaus komt je toch ophalen vanavond? Nou, ik weet het Of niet. de kind? Willem? De vliegmachine. Willem staat in een blad, hè? Willem kan toch vliegen, dus ik kan met de vliegmachine komen. Is het nou mijn zoon? De kind staat in een blad. Mijn zus heeft een cd gemaakt, weet je dat? Nee, ze heeft een cd gemaakt. Het is een drukke dag met vriendjes. Maar in Tilburg gaan we elk jaar naartoe naar de Roze Kermis. En dat is elk jaar feest. Elk jaar. Ja, het is al leuk. We hebben altijd een hotelletje ook en dan blijven we. Maar wanneer is dat? Ja, in juli moet je de andere kant van langs. Heb je niet een lampje daar? Nee, daar ben ik heen. Zit dat ding daarnaast? Nee, we worden met de boterade weer meegedaan. En dan doe je Ja, gezien, hè? Ben je ook foto's van gemaakt? van je. Ja, dat heb ik al gedaan. Ja, we deden toen alles met dat halen dan. Al die paasjes en die koninginnen. Dat was leuk. Zo, we zijn nu vandaag op de EO Jongerendag. We gaan God danken dadelijk op onze knieën dat we hier mogen zijn. Dus ik zal even liedjes zingen voor Hans. Zo van. Dank u voor deze nieuwe morgen. Dank u voor deze nieuwe dag. Dank u dat ik met al mijn zorgen bij u komen mag. Is goed. Even lekker broodje. Pak je er gewoon maar een uit, hoor. Kan ik die ook onderin houden? Ja, je mag handen. Als je niet nodig hebt, dan kan je gewoon niet gewoon. Nee, dat geeft niet. Nee, dat weet ik wel. Dat blijft gewoon. Ik heb gewoon zin op. 06 neem ik aan. Nou, dat mag goed. Ik zie jou op mijn vaart. Ik laat jou niet meer los. Neem jij dat nou vandaag? Nou, ik ga me niet mee. Ook in de piezen. We gaan even naar de groepskassa vast. Kijk, Komt hij aan, Jacco? 06. Zie, oh, komt hij aan. Nou, Ja, bedankt. let's go. Goedemorgen. Zeg, waar moeten die dingen? Ze is er helemaal weer. Ja. Gewoon maar in de ding.
chocola erin. Hé, ik zat even compacт. Ja, precies. En daar gaat wel wat overheen. Dan weet je waarom je je haren lang moet laten groeien. Hij wou er ook bij met zijn lange haren. Ja, ga er maar tussen. Hondje tussen, nee hè? Niet erbij, dan krijgen jullie het door. Ja. Zit mijn kruis goed? Hallo heer, welkom. Dan doordraaien. Ja, ik heb hem. Oh ja. Lelle, blijf staan. Ik heb er 2 gemaakt. Ja, is goed. Jawel, prima. Ja, Dat is ook leuk. ja, het doet niet echt. Heb je het echt gedaan? Dan ben ik helemaal... Er wordt een fotosessie dus vandaag. Die tip wordt helemaal leuk, hè? Het zit allemaal onder de lipstick. Leuk. Maar een shootje moet erbij komen. Ariel, kom. Dat, Sorry. Ik ben dood. die is ook leuk. Die is, Leg maar met z'n allen in. Dat is wel leuk. En nou is het... Dat is wel een
gillen toch? Ja, kom maar dames. Hey, wil ik allemaal goed vastzetten bij de? Jullie wachten zo uit. Ja, ik kan ook zoiets van die zelf met mij. Ben je daar aan het geweest? Ik moet, ja, nee, ik ga er niet heen ook. Dan moet ik erin, aan mijn toeters. Wacht tot je boven bent, schat.
benzinetank. Ja, jullie zijn geweest, zeg je, maar dit is helemaal niet zo leuk als dat jullie zijn. Nou, het was bloedje gezellig. Ga je extra? Hi, ik moet dan... van de zaak. Wat doe je? Ben je rood? nog te veel. Omdat je zo'n leuke gezicht had. Mag je nog een keer? En er stond geen publiek, dus ik wist ook dat het 2 keer ging doen. Ja? Oh, je wit. Word ik weer wit? Ik krijg mijn eigen kleur weer terug. Moet je een broodje bokworst? Dat is rood, Ik wil een borrel.
staat. Ja, ik ben het. Langs de En dan ga je toch nog. Dat is heel stil. En hier, daar. Kijk, er staan hier. Jezus, we hebben een uur niet gestaan hoor. Ja, de wildwaterbaan. Ja, Ik dacht dat het gewoon heel lastig gaat worden. Die stond daar die hoek, hè? ja, met ons. Maar maak je nou wel alle idee dat ik niet alle rails heb? Hij zwaait in de man. Dat is wel groot. Hi there. That's plain, darling. Even zitten hoor. Ik heb geen tapjes. Maar mee, maar Six Flags. Yes, really Six Flags. We gaan naar de water. Oh, heerlijk is zo. Wild water. Veel water. Ja, wat is dat wildwater? Ja. Dat was zo een Six Flags. Six Flags. Zwaar, heel zwaar. Heel zwaar. Ik ben er 1 seconde in geweest. Toen weer gauw uit. Kijk, komen ze aan, daar komen ze aan. Blozend. Ik weet niet waar Hans is. Waar is de hele... Waar is het niet uit? Stil, ja. Ja, leuk hè? Nee, hoe we kunnen dansen. Kop voor jou in dat apparaat. Oh. Ik heb nog nooit iemand zo snel binnen 1 seconde. Ja, Zilde, dan ga ik wel met je mee. Nee, kijk aan, ze is helemaal blauw geworden. De lippenstift zit nu van oor tot oor. Nee, ik ga niet mee.